shout-out aan Chalas. Shout naar mijn hele team. Hamza, Soepak zie je. Soms ga je van iets naar iets, maar slaap je op iets. Kan iets verdwijnen uit het niets en ben je terug op de fiets. Je moet niet denken dat ze gunnen, want ze gunnen je niet. En boze ogen richting mij, maar het lukte ze niet. Ik ben al kalm, niet te pakken als Bin Laden. Dus doen ze alsof ik dood ben en dat ik lig in het water. Omdat ik mezelf voel net als een visje in het water. Alles gaat hoe het moet gaan, heb je dat nog niet in de gaten. Geen gaten in mijn verdediging. Als je me zegt, je bent best goed, dan zie ik die opmerking net als een belediging. Zij vroeger al, ik geef geen fok om wat de meeste vindt. Je zegt ik ben veranderd, zegt dat ik jou als de meeste vind. Vies, weinig mannen nog, stitches zit niet in mijn bloed. Hoe kon ik dan gestitcht worden door mijn eigen bloed? Heb niemand nodig meer, nu pak ik mijn eigen vloers. En mijn laatste euro, die breek ik met pijpen als het moet. Samen heen, samen terug, dat was de deal. Real, ben ik sowieso, bel ik direct, zij ziel de deal. Heb een shield om me heen, Want niemand is te vertrouwen. wil alleen nog God respect. Wat heb ik aan die jouwe, ha? Vrouwen niet te vertrouwen, dus als ik ooit ga trouwen, staat mama nog steeds op één, want alleen op haar kan ik houden. Ben met